Dit is net Summer of Waterstuin, het is echt een beleeftuin. We hadden mij al een besluit om er een beleeftuin van te maken. Want we zijn het maar eigenlijk voor iedereen toegankelijk wezen, dus voor oud en jong. Dus we hadden moestuintjes voor de wat oudere generatie die de jongere generatie weer helpen kunnen moeten lezen hoe het iets groeit en bloeit. We hadden bankjes met fietsjes ervoor waar de oudere mensen op bewegen kunnen. We hadden toestellen voor de jeugd van 12 tot 16 zeg maar. En gewoon voor de band hebben we de natuurlijke speeltoestellen. Dus er is voor iedereen wat. Nou is het Joet een heel bijzondere dag. We hadden vanmiddag een bijeenkomst van Jantje Beton. En we doen hier een sport en spel. En dat wordt georganiseerd door Jantje Beton. En mijn medewerking van Sport Event, trainen sport- en spelcoaches. En dat is niet alleen nog maar Joet. Nee, dat is 4 weken achter elkaar. Dus je komt 4 keer achter elkaar. En dan is het van 3 tot 4 middags organiseren de spultjes voor de band. En na de 5e keer maken we de spultjes die band al je beleefd heeft. Dat we het skonken Jantje Beton dat wij we houden. Zodat we het zelf nog een keer wedden kunnen. Er zit nog wat op het programma wat je nog had willen. Ja, we hadden 2 jongens in de strain van 16, Santje hier. Die ben bezig om hier een sportattribuut te krijgen. Dat heet een calisthenics. Dat is een manier van sporten waarbij je eigen lichaam broeken. En we willen heel graag de voetbalmuur gaan. En dat is een interactief voetbalspul. We hebben de sonaboog is ook interactief en de voetbalmuur is ook interactief. Maar daar hebben we een hele periode nog voor nodig. Dat heb je vaker niet vroeger in de speeltuin. Ja, ouderwets wordt weer nieuwerwets is dat, hè. Voor oudere jeugd is het ook wel geschikt. Dus wat dat betreft, zolang het kind uit kwam. Verrassend dichtbij. RTV